eigenlijk is het, wij binnen de eerste die het in Friesland mogen. Maar het is ik net echt een kampioenschap van dat. Nou, het is net een kampioenschap zoals bij voetbal, dat is bijvoorbeeld zo'n hele grote wedstrijd. Dat is het net echt. Maar er heeft nog net jij een Fries kampioenschap droomvleen West. Nee, dat moet net. Zullen we 3 doen? Deed jij dat? Ja. Wat gebeurde er? We deden 5 seconden. Dat was veel te ver. En moest jij nou echt mijn cameraman aanvallen? Ja. Maar jullie kunnen er wel wat oefening gebruiken, zie ik wel. Ja. Nou, succes dan geven. Nou oké, dan doen we nu 3. Doe je naar voren? Ja, dan moet je denk ik 1 seconde naar voren. Hier staat voor. Nee, oh shit. Je moet 1 seconde naar voren moet je. En waar moet je nou op letten? Nou, dan moet je letten als net in 1 keer, nou bijvoorbeeld in de beeming giest of bij iemand in huis of boven iemand giest, dan hij kan ik in het hier gaan. En dat is net zo fijn voor. Ja, wij hebben hier in huis en we hebben hier in de gymnastiek zeer. Ja, maar als nog een middenboel van de meesten, dus dan moet je wel proberen om op je plakje te blijven. Nou, we hebben jullie dus eerst nog oefenen. Dus de voorste stukjes zijn een beetje met de obstakels bezig geweest. En op het laatste, dus wat ze krek weer moest eigenlijk door de obstakels die hersmakken die woon hebben bij die eigen scholen. Dan moest dus racen. En ze hebben dus de eerste die bij de drone vliegen eerste wist binnen. Die hebben dus hier nou vloeien en die is dus uiteindelijk binnen de winnaar. En die is Mees. Een heel groot applaus.